Hartelijk welkom bij de persrepresentatie van Mannenharten. De nieuwste film van NL Film in samenwerking met Dutch Filmworks. De film gaat over vijf mannen met relatieperikelen en ja, hoe zij zich daarin staande houden. Het gaat over een aantal mannen die op een bepaalde leeftijd en situatie in hun leven zijn gekomen waar echt iets moet gebeuren. Dus de ene die moet onderhand eens een keertje echt durven verliefd worden en de andere moet beslissingen nemen met zijn familie of met zijn vader. Het zijn algemene problemen die de mannen hebben. Die allemaal met de liefde worstelen of de liefde juist gevonden hebben. In ieder geval, hoe gaat de man met de liefde om? Zo zou je het in het kort kunnen omschrijven. Ik speel de rol van Wouter. Wouter heeft een soort van knipperlicht relatie met het personage Nicole, gespeeld door Katja Herbers. En ja, Wouter is een hele... het is een jongen die een beetje warrig in de wereld staat en dus ook in relaties. En die steeds door de buitenwereld tot de orde wordt geroepen, maar hij heeft dat vermogen nog niet echt om volwassen te worden, zou ik maar zeggen. Ik speel Dennis, een beetje gelikte muziekproducer die heel succesvol is samen met Roy, een volkszanger. Maken ze hele populaire muziek mee, maar dat is niet wat Dennis, mijn personage, eigenlijk wil. Die wil toch andere soorten muziek maken. En een beetje een eenzame gast. Heel populair, heel veel geld, mooie vrouwen, maar niet iemand die echt op zijn plek is. En dat een beetje eenzaam daarin is. En dat is al een hele leuke rol om te spelen. We volgen een heleboel mannen en hun kijk op liefde en al die dingen die erbij komen is wel heel leuk, want dat gebeurt eigenlijk niet zo heel vaak. En kunnen vrouwen hier nog iets van leren? Ja, hoe mannen in elkaar steken, denk ik. Ja, daar kunnen ze hier misschien wel uit leren, denk ik. Heb je zin in de opnames? Ik heb er heel veel zin in, ja. Ja, we gaan snel beginnen, dus lekker allemaal in het kerstseizoen. Dus dat wordt allemaal heel kerstig en koud, denk ik ook, maar ik heb er wel heel veel zin in, ja. Veel plezier. Dankjewel.